Het is weer tijd voor Het is Zaterdag, wat lees jij? Ik moet heel eerlijk bekennen dat er van mijn goede voornemen niet zoveel gekomen. Want op dit moment lees ik nog steeds De Tederheid van Mannen van Simonette Greggio. Ik heb het opgezocht hoe ik de achternaam moest uitspreken, dus vandaar. Dus, ik lees nog steeds dit boek en aangezien ik vanavond mijn verjaardag vier, de afgelopen week heel druk had met mijn verjaardag, rijles, stage uitje, oftewel barbecue bij een notariskantoor. En daardoor had ik dus niet zo heel erg veel tijd om te lezen en las ik eigenlijk alleen maar heel kort, eventjes snel als ik in bed lag voor het slapen gaan, één hoofdstukje. Aangezien dat er meestal 3 tot 4 bladzijden zijn, is dat niet zo heel erg veel. En aangezien ik vanavond ook mijn verjaardag vier, wat officieel tot 12 uur duurt, en ik morgen, ja, luister goed, morgen ga ik naar de Bijenkorf in Utrecht voor de signeersessie van Jenna Blum. En de schrijfster die De Bakkersdochter heeft geschreven, dus ik ga kijken of ik van een van de twee schrijfsters een boek kan bemachtigen en kan laten signeren om misschien hier weg te geven. Goed idee, dacht ik. Maar op dit moment lees ik dus nog steeds De Tederheid van Mannen. Ik ben best wel ver, moet ik zeggen? Nou, best wel ver. Bladzij 82 van de 155. Dus ik ben in de buurt. En dan nog eventjes om heel snel te delen. Dinsdag was ik dus jarig en vierde ik mijn verjaardag voor familie. Maar natuurlijk kwam ook mijn beste vriend. Dus ik wil even 2 cadeautjes laten zien, boekgerelateerd. Het eerste boek is Hals over Kop van Jill Mensel. En die heb ik gekregen van een vriendinnetje uit de klas. Heel erg lief, dankjewel Chantal als je kijkt. En gewoon een lekkere chicklit. Ik ben benieuwd, hij klinkt heel erg leuk. Ik heb hem nog niet gelezen. Dus binnenkort misschien een review. En van mijn beste vriend, die vanaf nu mijn allerbeste vriend is. Want hij gaf me het boek Moordweekend van James Patterson. En iedereen weet, die deze filmpjes volgt en kijkt, dat ik dit boek heel erg graag wilde. Dus ik ben echt hartstikke blij. Bijna 500 bladzijden, vol intriges en spanning. Dus ik hoop deze zo snel mogelijk te gaan lezen, want ik moest hem gewoon gelezen hebben. Ik was natuurlijk ook super enthousiast over Hitte. Ik link de review hier beneden in de downbar. En nou, binnenkort is in elk geval een review van deze. En hopelijk ook van deze. Hartstikke bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Doeg!